is meer als genoeg. Hij is meer als genoeg. Hij is El Shaddai, die God van overvloed, die al genoeg zal geven. God almachtig, Jesus is meer als genoeg. Hij is meer als genoeg. Hij is meer als genoeg. Hij is El Shaddai, die God van overvloed, die al genoeg zal geven. God almachtig, Jesus is meer als genoeg. Hij is meer als genoeg. Hij is meer als genoeg. Hij is El Shaddai, die God van overvloed, die al genoeg zal geven. God almachtig, Jesus is meer als genoeg. En hij is meer als genoeg. Hij is meer als genoeg. Hij is El Shaddai, die God van overvloed, die al genoeg zal geven. God almachtig, Jesus is meer als genoeg.